De Ziepespringer is de jaarlijkse onderscheiding van de culturele vereniging De Mander. Een pop van krentenbrood, maar vooral een symbool van trots. Annemarie Weber ontving op vrijdag 24 oktober de Ziepespringer. De Sittardse eer voor wie de lokale traditie levend houdt. Nou, Annemarie is iemand die bij uitstek zich inzet voor het behoud van de goede dingen zetten en de tradities. Dat heeft het al van hoe zoet heeft het dat met gekregen. Maar het deed dat eigenlijk met een nimmer onuitputtelijke inzet. En of het nu om een ziepespringer gaat of een nonnenvot. Als het om Zwitserse tradities gaat, vastelavond, muziek, liedjes. Ook de Sint-Rosa-viering. Als het gaat met Sittardheid, dan loopt Annemarie warm. Maar het deed voor zich, het probeert ook de lui in Sittard daarbij te betrekken. De lui in Sittard zo gek te maken, om zich ook erachter te zetten. Om de nonnenvot en weet ik wat allemaal. Echt de richtige nonnenvot. Niet iets wat in een fabriek gemaakt is, ik weet niet. De richtige nonnenvot, de richtige ziepespringers. Om die weer onder de aandacht te brengen. En die we als een traditie weer te gebruiken. Zoals het van vroeger goed was. Ja, het is heel fijn dat het zo druk bezocht is. Hè. Als ze een ziepespringer krijgt, dan wordt het uitgenodigd. Maar dan moest toch maar afwachten wij allemaal komen. Maar ja, dit is wel een hele volle avond. En Annemarie had het ook verdiend, dat er zoveel lui zijn. Het gaat voornamelijk over het behouden van tradities. Waarom is dat zo belangrijk? Ja, als ze de tradities vergeet, als ze die er niet meer zien, dan is het bindmiddel van de samenleving is ook minder. Misschien zelfs wel helemaal weg. En als ze zegt van ik woon in Sittard of ik woon in Geleen, maar in dit geval dan in Sittard, dan is het goed om het samen te hebben waarvan ze zegt dat is belangrijk voor ons als gemeenschap, maar ook als individu om te beleven wat de stad is. En dat heb ik vanavond ook tegen Annemarie gezegd, de lijst de stad beleven. Wat doet je eraan om de jongeren ook in die tradities vol te blijven houden? Ja, dan zijn we niet afhankelijk, maar dan zijn we blij dat er lui zijn zoals Annemarie. Om die tradities te promoten, erachterher te gaan. Dat de lui snappen waar het om gaat. En dat wordt een olievlek. Daar moesten we zich wel voor inspannen. Daar moesten we als gemeente ook achter staan en dat doen we. Maar dat kost altijd tijd. Nou, ik vond het heel speciaal. Ik vond het allereerst al een eer dat verder bij werden uitgenodigd dat we mochten komen door Annemarie. En als einde het ook verdienen in Sittard, dan is het echt Annemarie Waal. Het cijfert zichzelf altijd weg. Het is altijd voor anderen bezig, altijd voor anderen klaarstaan. En zoveel verenigingen, tradities hoog houden. Ook wat we vanavond hebben gehoord. En ook het woordje wat het zelf deed, het was zo herkenbaar. En Annemarie zegt is heel perfectionistisch. Het wil het voor iedereen goed doen. En heel goed doen. En het is inderdaad ook voor de stevig, want ook kennen we Annemarie al heel lang van. Dat het alles super wil doen. En we zijn enorm groot dat Annemarie natuurlijk de ziepespringer kreeg. En toen we wisten van Annemarie gaat ontvangen, ja, we waren zo blij voor hem. En echt zo trots eigenlijk op hem. Van dan kreeg ik echt ook die waardering vanuit Sittard en vanuit de Mander en de gemeente en van iedereen. En ook van alle lui die hier zijn. Ja, dan krijg je echt wel de waardering die het ook echt het ganse jaar door verdient. En het heeft het ook vaak niet makkelijk gehad de laatste tijd en toch doorgaan. En vindt het heel lastig om een stapje terug te doen. En dat kenmerkt Annemarie ook wel. Van altijd ervoor gaan, nooit klagen, doorgaan en voor de 300% inzetten. Ik sloeg compleet stil. Ik ben niet extra geweest bij uitreikingen en dan hoor zomaar het woord voor popzak. Maar dit waren nog erger als dat. Ik ben op een gegeven moment naar de asfalt gaan kijken. En heb inderdaad, wie Sepp het zei, gepreveld dat er vast nog lui rondlopen die dat veel meer verdiend hebben dan wie mij. Ik kon me niet voorstellen wie mijn naam over die tafel heeft gegaan. Ja. Het publiek vanavond is overweldigend, hè? Wat deed dat met je? Ik denk, er komt geen eind aan die rie. Ik heb alleen maar gelachen en geknuffeld. En dan denk ik, ja, dat is nog richtig ook wat ik zeg, we doen het samen. Alleen best niks. Ik kan hier wel staan, maar alleen krijg je niks van de grond. En dit zijn allemaal lui die een hart voor Sittard hebben, die zich op wat voor manier dan inzetten. Of dat met heel veel taken is of een heel klein. Het maakt niet uit als ze met deze. Ik ben niet van het boete sluiten. Ik ben van alles en iedereen. Ja. De ziepespringer gaat over tradities en cultuur. Wat maakt de Sitterse cultuur zo belangrijk?
Ik weet eigenlijk niet anders. Ik ben er gewoon met papa en mam vrouwen eigenlijk niks anders over verleefden als dat. En het zitten wordt dus met de paplepel ingegeven. Als weer aan de tafel één woord verkeerd uitsproken, wordt het continu verbeterd. En wie 21 was gebeurde dat evenzeer nog. Waardoor dat ik het gans onder de knie ook heb. En ja, dan kan je met alles plat, appen, schrijven, nummer allemaal op. Ik weet echt niet anders als dat ik leefde van feest naar feest. En ik in de zomervakantie verveelde, omdat er toen de tijd toch wel al weg waren. En dan maakte ik plakbeuker van ja, vakantiebuikjes. Ik denk, oh, dat is ook wel eens schoon, dat is ook wel eens schoon. En dat is heel veel, het comité van de nonnenvotten van Sint-Rosa. Is er een traditie wat er het meeste uitspringt voor dich? Nee, ze zijn allemaal verankerd in het Zittische, dus ook verankerd in mij. Als ze het hebben over geloof. Sint-Rosa zit echt in me gekeerd. Maar dat geldt ook voor de vastelavond. En als ik kijk wie pap van ons inderdaad vroeger, we hadden maar een geutje van 3x3, maar de bovenloog was nog zijn dakterras. Dat hij was echt het gezag van jongens, dadelijk loeien de klokken, gaat onderstaan, dan regent het krombroodjes. Hij smeert ze, maar als klein kindje heb ze het niet in de gaten. Ik vergeet het gewoon nooit meer. Het wordt zo schoon gebracht ook thuis, dat ze er echt goed kijken naar alles. Of het Paasje, Christmas, waar ook even zeer die christelijke dag, denk je er zeker ook in met. Ja. En de ziepenspringen, wordt dat als kindje ook wel bekend bij je? Ja, hartstikke. Ja. Ik weet sowieso dat pap hem kreeg voor zijn 50ste, maar dat was echt zo'n pop. En daar heb ik als kind boven gehangen. Dat ik denk, ik kwam me dat echt in bekijken, die knuip en die piep. En ja, dat leek nog eens of er die jas aan hadden, zo gekerf waar die pop. Verkregen ze me van een tand, waar geen echte tand was, ken je noes best, is het een tand. Ieder jaar opnieuw belde die met Sinterklaasavond aan en dan vertrok ze. En weer eens kinders sleepte die doorstanden binnen met slok, alles zo erin. Ook voor pap en mam. Immer in de ziepenspringer, dat waren immer daar.